In elke categorie ben een heel soort favorieten. Dus ik denk dat we echt wel een van de allermooiste FK's krijgen kennen van de laatste jaren. In Burgum, waar was je de generale liept voor het FK. De jongenstitel liep het een prooi voor Driels. Nummer 1 en nummer 2 en nummer 3 komen van Driels, ik in het klassement. En het gaat daarna is ik wel aardig groot. Dus het zou raar zijn dat er net een uit Driels kampioen wordt. Bobby Zwaagman van Driels wint de generale met Sontje 66. En hij is klaar voor het FK. Bij de vrouwen zijn er wel 5 kanshebbers voor de titel. Op een FK mooie pieken kennen. En ja, dan heb je 2 burgermersvrouwen en 2 en zelfs misschien 3 Drielser vrouwen die toch wel favoriet zijn. Klaskenauta pakt de winst 15-25 en stelt haar kandidatuur. Bij de junioren is er 1 man die er echt uitspringt. Ja, absoluut. Hans-Ulko de Boer is over het hele jaar noemen dat hij gewoon de beste lieper. Maar die is wel eens wat wisselend in het springen. En Sietse Bokma is daar absoluut een man die het zien kan als griepen zal dat Hans-Ulko misstap maatjes zal. En Hans-Ulko de Boer toont voor hem 23 een PR en laat wensen maar komen. En de favoriet bij de senioren is en blijft Bart Helmholt. Maar de concurrentie groeit. Ik denk dat Bart toch wel de absolute favoriet is, maar dat Tevens Hopma en Isbrand Galema absolute kans hebben ze binnen voor de Friese titel. Tevens Hopma is nog regerend Fries kampioen, maar hij let het aanweten in Burgum. Krijgt als Isbrand en Bart. Verrassende winnaar wordt Anne Galema van het Heidenskip, maar een nieuw persoonlijk record van 20 meter fjouwer. Wat ze rekken met die horen? Ja, tuurlijk je toch mooi, dus dan kun je er rekening mee houden.